De hotelmanager heeft me verlaten. De hotelmanager heeft me verlaten. Ik mis hem zo erg dat het pijn doet. Ik moet opnieuw leren slapen. Ik heb zulke fantastische herinneringen. We zwommen iedere ochtend baantjes in de Parel voor hij naar het hotel ging. We lieten onze tanden bleken. Er brak een eindeloos mooie zomer aan. We fietsten veel. Hij zwaaide naar voorbijvarende boten. Het was ideaal. Mijn zus was blij voor me dat ik eindelijk iemand had gevonden. Ik wilde alles van hem weten. Hij vertelde over zijn jeugd, zijn moeder, over zijn werk als hotelmanager. Het hotel had bijvoorbeeld 34 kamers. Hij had een paar leuke collega's. Toen begon ik hem vast te houden. En dat moet je nooit doen. Dat staat in alle boeken.